Ik ben Serena, ik ben 37 jaar en mede-zaakvoerster van de Marketta Bouwgroep. Ik ben sinds 12 jaar actief in het familiebedrijf en daarbuiten ben ik ook getrouwd en moeder van 2 kinderen. Marketta Bouwgroep is eigenlijk onderverdeeld in een aantal takken. Met Thuisbest Woningbouw gaan we eigenlijk naar onze core business en dat is het bouwen van particuliere woningen. We zijn vroeger begonnen als Marketta Woningbouw en dat waren de sleutelbedeurwoningen. We hadden toen een brochure. De mensen konden kiezen uit het type woningen dat ze op hun bouwgrond wilden. En die werd toen in de jaren 80 en 90 veelvuldig gezet. Natuurlijk is de markt geëvolueerd, waardoor we nu vanaf een blanco blad beginnen te ontwerpen. Dus de mensen komen naar ons, ze hebben hun bouwgrond. Ze zeggen, ik wil dit huis, die stijl, dat ontwerp. Hou rekening met die gezinssituatie. En wij ontwerpen daar eigenlijk een woning op. En wij zorgen voor de bouw hiervan, totdat die woning instapklaar is. Met Marketta Bouwprojecten zijn we eigenlijk een 15-tal jaar bezig ondertussen. We zijn actief op de appartementsbouw. En ook in de ontwikkeling van verkavelingen. Dit is grootschaliger. Dit willen we in de toekomst ook uitbreiden. En die mogelijkheid hebben we nu, omdat we nu met 3 zijn. En ik zelf neem die tak van de projectontwikkeling op mij. Dus de focus is er en we hebben mogelijkheid om daarin te groeien. Daarnaast zijn we ook bezig met de ontwikkeling van nieuwe bouwtechnieken. In de toekomst gaat het vinden van goede arbeidskrachten moeilijker zijn. Tot dat besef zijn wij en ook andere mensen wel gekomen ondertussen, waardoor dat we eigenlijk zoeken naar nieuwe systemen om de bouw makkelijker, eenvoudiger en toch nog betaalbaar te houden. Het verschil dat wij maken is tweeledig. Enerzijds blijven wij vasthouden aan kwaliteit. Wij maken alleen gebruik van aanmerken. Wij boeten niet in op kwaliteit in een woning, ook al wil dat zeggen dat wij niet per se de goedkoopste zijn. Wij gaan echt voor duurzaamheid, voor lange termijn denken. Als je nu investeert in goede materialen en goede technieken, heb je later minder herstellingswerken. Ook hopen dat er een volgende generatie nog in de woningen kan wonen. Als we nu iets meer investeren in goede installaties, goede technieken, dan gaat er ook veel minder naar de nutsmaatschappijen, omdat er dan ook minder moet uitgegeven worden aan verwarmingskosten. Anderzijds willen we de mensen ook ontzorgen. Wij kennen de angsten van onze doelgroep. Wij weten dat ze schrik hebben. Ze hebben gespaard. Ze willen hun woning bouwen. Daar gaan veel centen mee gemoeid. Wij willen die mensen hun angsten ontnemen en zorgen voor de coördinatie van de volledige woning. Moest er iets misgaan op de werf, wij zijn er om dat op te lossen. Zij hoeven zich dat niet in hun hoofd te steken. En daarom hopen wij die mensen goed te kunnen begeleiden en hun met een gerust gevoel een fijne woning te bezorgen waar ze met hun familie kunnen wonen. Ik ben fier met deze benoeming, omdat het eigenlijk voor ons een afsluiting is van de eerste generatie die veel verwezenlijkt heeft. En het is eigenlijk een drive om vol goesting naar de toekomst te kijken als tweede generatie. We zijn eigenlijk nu heel erg onze stempel aan het drukken sinds de overname eind 2017. Hoe gaan wij het doen? Hoe willen wij het? Hoe zien wij de bouwmarkt? Daar zijn we nu heel erg mee bezig. En deze benoeming is eigenlijk een extra stimulans om hier ten volle voor te gaan. En we hebben daar echt heel veel goesting in. Jong CBL is een lerend netwerk waarin we de focus eigenlijk leggen op van elkaar leren, maar dit wel in een ludiek informeel kader. Zelf sta ik binnen dit netwerk in voor branding en communicatie. Op deze manier willen we nog dichter bij de bedrijven staan, zodat geïnteresseerden in dit netwerk makkelijk de toegang hiertoe kunnen vinden. Dus als er interesse is, dan mocht je me altijd contacteren.
De bouw van de toekomst gaat zeker geen gemakkelijke zijn, maar wel een uitdaging. Ik denk dat het heel belangrijk is om meer op innovatieve bouwtechnieken in te spelen, omdat arbeidskrachten schaars worden. Ook de materialen, de bouwmaterialen, de grondstoffen, die gaan natuurlijk niet meer voor het grijpen liggen. Dus ik denk dat het belangrijk gaat zijn om te recycleren, om ecologisch te werken. En ik denk dat daar een hele grote uitdaging gaat zijn voor de komende tientallen jaren.